Welkom bij de zomertour van Omroep Zeeland. Vanuit een winderig, maar zonnig Middelburg ben ik hier met Richard. Richard uit Oostkapelle? Ja, zeker. Ja, geboren en getogen? Ja. Ja? Leuk dorp om te wonen? Zeker. Lekker rustig. Veel toeristen toch ook wel? In de zomer wel. Ja. Ja. En dan in de winter gaan ze weer allemaal naar huis? Ja, en dan heb je gewoon lekker rustig weer. Wat doe jij in het dagelijks leven? Zelfstandig ondernemer. En wat heb je dan voor bedrijf? Een restaurant hier in Middelburg en 2 foodtrucks. Dus een restaurant is op een vaste plek en Ja. de foodtrucks die komen op festivals? Nee. Eentje kan ingehuurd worden op feesten en de ander staat op een vaste plek in Rittem bij de havens. En regel jij de boel of sta je ook wel in de restaurants? Allebei. Allebei? Ja. En dan als kok? Ja. Ja? Kan je goed koken? Ja, zeker. Maar ik kan me voorstellen dat je in een foodtruck andere dingen klaarmaakt. Nee, het is... ja, we hebben veel dingen maken we daar klaar. Ja? Ja. Ja. Ik weet niet of ik mag zeggen wat het allemaal wordt, maar... Nou ja, zolang je geen reclame maakt mag je wel wat zeggen, ja? Nou ja, broodjes, hamburgers, friet, croissantjes, koffies, alles eigenlijk. Oh ja. En die foodtrucks is alleen in de zomer? Nee. Ook in de winter? 360 dagen per jaar, Zo. geloof En ik. dan die overige 5 dagen ga je op vakantie? Nee, dan is die gewoon dicht. Oh, maar je gaat toch wel eens op vakantie? Ja. En waar ga je dan naartoe? Dit jaar zijn we dan naar New York geweest Zo? en naar Tenerife. Oh, dat is wel een heel verschil. Ja. Dus een stedentrip en even lekker aan het strand. Ja. Top. Hoe goed ben jij in memory? Ik weet er wel wat vanaf. Je weet er wel wat vanaf. Nou, je krijgt zo meteen 20 seconden de tijd om de plaatjes in je op te nemen. Dan draaien we de bordjes terug. En dan is het aan jou om de goede combinaties te zoeken. Ja, een goede goed. combinatie levert 10 punten op. Heb je een foutje, dan gaan er 5 af. Maar als je het goed doet, dan krijg je ook nog een vraag over Zeeland erbij. En die kan jou 40 punten extra opleveren. Ja. Zullen we gewoon eraan beginnen? Ja hoor, dat is Ja? goed. Geen zenuwen? Nee, Nee? Oké. Concentreer je. Heel veel succes. dank u. En kijk vooral ook naar de plaatjes die iets verder van elkaar liggen, hè? Die zijn vaak iets lastiger te onthouden. ...20 seconden. Ja, het vliegt voorbij. Ja, gaan we gewoon kijken. Welke wil jij als eerste draaien? 1 en 8. Dansende mensen, categorie amusement. De eerste 10 punten zijn binnen. Wanneer was de eerste editie van City of Dance in Middelburg? Was dat in 1988 of in 1997? Of was dat in het jaar 2000? C. C. In 1988 was er volgens mij nog niet eens dance, Ik dus was zo geboren. 50 punten heb je al. Ja. 10 en 17. 2 keer het vraagteken, een algemene vraag. Waar staat het hoofdkantoor van mode- en schoenketen Omoda? Is dat in Goes, of in Terneuzen, of in Zierikzee? B. Rij jij wel eens over de Zeelandbrug? Af en toe. Dan kom je dat tegen. Oké. 2. En voor mij 6. Ja? Categorie culinair. In Kortgene heeft een restaurant de naam Rozewiet. Wat is rozewiet? Is dat een roos? Of is dat marihuana? Of is dat een klaproos? Ja. Ik zag C. Dat is inderdaad goed. Ja, je zou je restaurant ook naar marihuana Ja, kunnen noemen, daarom. waarom niet? 13. 4. Ja, 2 keer de kaart van Zeeland. Aardrijkskunde. Waar ligt Poonhaven? Ligt dat op Zuid-Beveland? Of in Zeeuws-Vlaanderen? Of ligt dat op Walcheren? Zo, halleluja. Ik ga voor A. Je gaat voor A. Ietsje lager. Het ligt in Zeeuws-Vlaanderen. Oké. Gemeente Terneuzen. 14. 5. 5. Ja, 18. 18. En dat is inderdaad het boek. Hoe heet een bekende Zeeuwse dichter uit Brouwershaven?
Is dat Jacob Cats? Of is dat Jentje Cats? Of is dat Sjors van Cats? A. Jacob Cats, met zijn prachtige uitspraken. 3. 7. 2 keer taal, Zeeuwse dialecten. Hoe zegt een Zeeuw opnieuw? Is dat weer al? Of nog weer? Of opstops? B. Nee, weer al. Alweer. Alweer, dat is het eigenlijk in het Nederlands, ja. Oké. 11. 16. 14. 16. Ja, daar zijn ze. Categorie sport. Wat was de bijnaam van voetbalclub Zeelandia Middelburg in de jaren 60? Noemden ze dat het Feyenoord van Zeeland? Of het Ajax van Zeeland? Of was het de Zeeuwse Leeuwen? C. Nee, ze noemden het Ajax van Zeeland. 9. Dat was 12. Ja, ik denk dit kan bijna niet Nee, misgaan. 15. 12. En 12, ja, de uilen. Wetenschap en natuur. Wanneer is het mosselseizoen? Is dat van april tot september? Is dat van juli tot april? Of van augustus tot eind september? Voor mij begint dat in juli, een B. En dat is goed. Ja, dat weet je natuurlijk Ja. vanuit de keuken, hè? 9, 11. Nou, nu kan het echt niet meer misgaan. De Zeeuwse boerin. Een geschiedenisvraag. Welke koning gaf opdracht tot de aanleg van het kanaal van Gent naar Terneuzen? Was dat Willem I? Was dat Willem II? Of was dat koning Leopold I? Ze noemden hem de kanalenkoning, maar ja, welke was dat nou? Dus ja, ik ga hier voor B. Jij gaat voorbij. En het was in dit geval Willem I. Ja, het bord is leeg, de vragen zijn op. En je hebt in totaal 235 punten. Dat is heel goed, toch? Ja, zeker. Hè? Ja. Tevreden? Ja. Ja? Nou, je ging echt als een speer. Maar als ik het goed heb, deed jij vorig jaar ook mee. Klopt dat? Ja, dat klopt, ja. Ja. En weet jij nog hoeveel punten je toen had? Voor mij zou ik toen op de 255 of 275. Oh, dan heb je het nu slechter gedaan. Ja, eigenlijk wel, ja. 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 Ik weet niet meer zo heel goed. Ja, Ik gokte op die van Zuid-Beveland die ik vorig jaar fout had. Dus daarom zei ik Zuid-Beveland hier ook. en nu heb je een heel jaar gestudeerd. Ja, bijna. Ja. Heb je heel veel naar het Zeeuwse nieuws gekeken. Ja. Ja, nou het heeft wel geholpen. Ja, toch? Maar ja, net een iets lagere score. Dus ik denk dat je volgend jaar weer mee zult moeten doen. Als het een beetje dezelfde tijdstip is en dezelfde datum. Oké, ja, dat kan ik natuurlijk niet garanderen. Ik mag jou daarbij nog deze overhandigen. Ga jij wel eens naar het strand? Ja, of heb je wel. daar geen tijd Wel, voor? wel. Na het werk? Ja. Ja. Nou, heel veel plezier ermee. Ja, dankjewel. Dit was de zomertour voor vandaag. Ik hoop dat je het leuk vond. En graag tot de volgende. En wat ga jij vandaag nog doen? Werken. Werken. Ja. Nog gewoon open. En tot? Tot 8